Bis hat ich von Nacht geträumt, von den Hock voll Gehippen. Bis hat ich das Wort ein Fies, en heil ich sein Leben. Jumme, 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 wat a Smilpartee, Bis hat ich sie als die Gippen bee. Maar toen ich wakker werd, oh, wat a Pech, ha, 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 wat a Slag. Jumme, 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 alles weg. Kan jij nou over niks anders dromen dan over twee vette kippen? Oh, jawel. Over drie vette kippen. Dat is nog leuker. Goedemorgen, vrienden. Oh, wat een stralende ochtend, nietwaar? Nou, moet je haar horen. Wat een stralende ochtend. Wat is nou een ochtend? Dat is een deftig woord voor ochtend, domme vos. Geef mij dan eens een ochtend toe, lieve. Ah, ga weg, Engert. Pas op. Pas op, je maakt een krasje op mijn tasje. Pas op, je maakt een krasje op mijn tasje. Met al die spulletjes en flauwe kulletjes, ba. Gompie, wat een lawaai. Wat doen jullie? Ah, Gompie, ze maken ruzie. Oh ja? Hoe maak je die? Is dat moeilijk? Oh nee, met haar gaat het vanzelf. Ze praat alleen maar over donsjes en lippenstift en zo. Oh, de hele tas zit vol met die viezigheid. Oh nee. Er zit toch veel meer in. Maar ik zeg lekker niet wat. Dat is een geheim. Wat is een geheim? Dat is iets wat een meisje altijd verklapt. Want ze kunnen de mond niet houden, nooit. Ah, ik wel. Ik zal nooit aan iemand verklappen dat er geld in mijn tasje zit. En hoeveel? Geld, geld, geld. Lieve Majolica, waar heb jij dat geld voor nodig? Als je zo mooi en zo deftig bent. Ah, Ritsaart. Vind je echt dat ik zo mooi ben dat ik die twee zilveren dubbeltjes niet nodig heb? Gompie, twee zilveren dubbeltjes? Dat is veel. Ja, nou dan moet je zuinig op zijn, Majolica. Ja, pas maar goed op, lieve. Er lopen zoveel kwaaierovers rond. Vooral op zo'n donkere zolder. Zal ik ze maar voor je bewaren, lieve vriendin? Nee, ik koop er een cadeautje voor. Oh, lieve Majolica, wat lief van jou. Maar weet jij dan wat ik graag wil hebben? Nee, Rits. Het wordt een cadeautje voor mezelf. Voor mijn verjaardag. Gompie, geef jij verjaarscadeautjes aan je eigen? Ik moet wel. Van jullie krijg ik toch nooit wat. Mama, we weten toch ook helemaal niet wanneer je jarig bent, Majolica. Is het al gauw? Het is vandaag. Echt waar, Majolica? Het moet wel. Ik ben al zoveel dagen niet jarig geweest, dat ik het vandaag wel moet wezen. Ik voel het. Wel gefeliciteerd, lieve Majolica. Zeg, geef gauw die twee dubbeltjes, dan ga ik een cadeautje voor je kopen. Of nee, wacht eens. Ik geloof dat ik zelf ook jarig ben. Want ik ben al even lang niet jarig geweest als jij. Wat kreeg ik nou van jullie? Een lekkere kip? Nou, niet zo plagen, Rits. En je jokt. Want vorige week zei je ook al dat je jarig was. Ja, dat komt omdat ik veel harder kan lopen dan jullie. Ik ben al bij de volgende verjaardag als jullie nog pas op de helft zijn. Gompie, ik wou ook wel jarig zijn. Wanneer is dat, Gompie? Op welke dag heeft de ooievaar jou gebracht? Wow, ben ik vergeten. Ja, ik was nog maar zo klein, weet je. Oh, wat zielig voor me. Nou, weet je wat, Gompie? Laten we dan zeggen dat jij volgende week jarig bent. Dat is nog maar een paar nachtjes slapen. Slapen, bah. Dat vind ik niks leuk. Zeg, ik heb zo naar gedroomd van de grommeloeris, ja. Die woonde daar, in die donkere hoek op de zolder, achter die hoop appeltjes. Oei, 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 ik was er erg bang voor. Oeh. Oh, tjakkie, wat eng. Wat is een grammeloeres, Schampert? Oh, dat weet ik niet. Ik durfde niet te gaan kijken. Bange Gompie, bange Gompie, bange Gompie. Ritsaart, hou op. Geen geplaag op de verjaardag van Majolica. En we moeten nodig aan het werk. Het hele huis moet geboend en gestoft en opgeknapt worden. Vooruit, het moet glimmen als... Als Majolica haar neus, maar dan zonder poeier. En nou, geen onzin. Aan het werk. Rits, jij gaat alle losse planken vastspijkeren. Ik ga eerst eens kijken of de
zon schijnt, want... Of de zon schijnt? Ja. Ach, waarom? Ja, zie je, ik heb wel eens gehoord, als het regent, dan beginnen alle spijkertjes te roesten, hè? Dus dan kun je niet timmeren en... Ach, luilak, smoesjes. Vooruit, aan het werk, jullie. En jij ook, Majolica, leg je tasje hier maar neer. Ja, leg je tasje hier maar neer. Gompie, jij gaat emmertjes water halen. De kraan is achter op de zolder, naast die hoop appeltjes. Gompie, ik... Hé, Gompie, wat is er nou? Ik durf niet. Want achter op de zolder bij die appeltjes, daar zit ook gedomme Loris. En daar ben ik ook zo bang van. Ah, Gompie, je moet niet zo'n bangbroek wezen. Ik heb een heel dik boek over allerlei beesten. Maar de gromme Loris staat er niet in. Oh, zie je wel. Hij staat niet in het boek. Dus dan zit hij vast op zolder. Oh, ik ben bang. Nou ja, blijf dan maar hier. Ga maar poetsen of zo. Hoepla, aan het werk. Van je plas, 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 zet het huis maar in de was. Van je sloop, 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 knap dit huis maar lekker op. Van je boe, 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 lieve, lieve aardappoe. Van je heen, twee. Kijkt er niemand, dan neem ik gouden benen. Drie. Nee, Ritsaard had geen zin in werken. Hij ging er vlug vandoor. En dat was niet aardig, want het huis moest toch schoon zijn voor de verjaardag van Majolica. Die moest nu zelf aan het wassen en boenen. En daar was ze eigenlijk veel te deftig voor. Ah, poetsen. Poetsen. Ah, dat is toch geen werk voor een chique dame. Ah, oh, foei, wat een vreselijke verjaardag. Geen cadeautjes. Helemaal geen cadeautjes. Oh. Gompie. Moet je Majolica horen? Ze huilt haast. Oh, wat zielig. En niemand is lief voor me. Geen bloemetje krijg ik. Of een fruitmand met peertjes en appeltjes. Niks. Helemaal niks. En ik droomde nog wel dat ik een prinses was.